Kaseko muziek. Wat is voor jou Kaseko muziek? Voor mij Ja. is het leven. Muziek maakt mensen blij. Weet je, dus dat is top, want ja, het leven is zoveel problemen in het leven. Joh. Ja, weet je, dus als je muziek hoort, ja, muziek maakt je toch, dus ja. En net wat die mensen zeggen, als er geen muziek, als er geen zang is, was het leven geen waarde. Ja. Dus muziek, ja, het doet wat je met het. Ja. Dus dat je kan relaxen of. Oké. En die teksten spelen ook een rol. Dat is waar ritme, die woorden. Oké, waarom is dat zo belangrijk? De teksten die gezongen worden. Ja, je moet die mensen raken toch? Dat is, ja, je raakt die people, dat op den duur dan houden die mensen van die muziek. Ondanks die mensen verstaan, maar als die mensen komen vragen, dat je vertaalt die ding. Zo, wat een mooie tekst, weet je, dat krijg je. Want vroeger, ik weet ook, Mr. Julian Wit, weet je of je die man kent. Ja. En vroeger die vertaalde die liederen. Oh, oké. Ja. Die van de Cosmostars. Ja. En ook van die van Expo in Nederland. Oh, oké. Want die Hollanders kopen ook die LP's, hè? Ja. Ja. Dus daar vertaal ze voor ze dan, oké, gaat over dit, gaat over dat. Ik had dat met Dolimo, toen ik ontdekte wat het betekende. Oh, dat bedoel Sapati Dolimo is zuiver. Dolimo is de man, ja. En dat je dan zit bij je man. Ja, maar en die liederen ook van het dorp. Ja. Want die meisjes gaan zitten en ze gaan zingen. Sapati Dolimo, nou dat je dit. Ja, dat heb ik ook gezongen, bedoel toen ik klein was. Dus die blijft, dus die dingen, bepaalde dingen zijn traditie. Ja. Want kijk, nu is het nieuwjaar naar oudjaar naar nieuwjaar geweest. En daar hebben we bepaalde liederen. Ja, die zijn die dan gezongen worden rond deze tijd. Ja, dus dat bedoel ik. Dus bij ons is het anders. Elke tijd heeft zijn eigen nummers eigenlijk. Want 1 juli, Maspassi, dan hoor je ook andere dingen over de slavernij. Dus aan de dag, we pleiten, we doen maar, nee. Nieuwjaar, oudjaar moet je, bij ons dan, moet je bepaalde liederen zingen voor die mensen. En die mensen kennen die liederen ook. Die zingen ook mee. Ja. Oké, en die liederen hebben jullie ook genomen en daar muziek van gemaakt? Meegemaakt? Ja, zo spelen die muziek, want dit komt terug toch? Ja. Oudjaar komt terug. Sowieso, ja. Dus dan. Oké. Unyalimiko wensio, unyalimiko wensio. Ik zeg het ook, unyalimiko wensio. Oké. En wat is dan de kracht van de Kaseko muziek? Want je speelt hem nog steeds. Wat is voor jou de kracht van die Kaseko muziek? Ja, ik hou van ritmisch. Ritme. Ja. Kijk, jij staat voor in te zingen, maar die background, die mensen die achter spelen, hun maakt het dat jij kan goed zingen daarvoor. Klopt. Niet jij maakt het eigenlijk, nee, hun. Maar het is toch samenspel? Ja, maar hun bepalen eigenlijk, niet jij. Dus eigenlijk, ik had Dromano Boenda. Maar dan met ik maar nu die zanger krijg ik altijd die schouderklopje. Je zingt goed, je zingt, maar daar, en daarom vind ik dat hun moeten gewaardeerd worden. Want ik geef die boodschap door. Maar daar is het. Want als dat niet goed is, dan moet je elke keer iedereen goed bakken. Maar dat valt me ook wel op. Hè. In de Kaseko vooral, de namen die bekend zijn de namen van de mensen die zingen. Maar dat bedoel ik een foute boel. Scratchy, Droma, maar dat bedoel ik waarvan, de keyboard, maar nooit hoor je maar die namen. Maar dat bedoel ik. Dus er moet een draai komen. Ja, er moet een draai komen, echt waar. Ja. Want hun bepalen hoor. Niet die zanger daar. Ja. Nee, hij moet die boodschap brengen. Maar die arrangement, die zanger arrangeert toch niet? Nee, klopt. Want die blazer gaan arrangeren. Ja. Ja. Dus maar ja, ik sta daar of hij staat daar, ik play wel echt te maar vaak. Het viel me trouwens op dat je in tweede kamer alleen met een schuiftrombone speelt. Ja, nee. En niet met trompet en nee, met... Niet ja? Oh, wel. Oké. Want we spelen met die trompetters van Sabroso. Oh, oké, met Sitish. Ja. Hij zou ook komen, maar... Ja. Oké. Ja. Ja, als we daar spelen, spelen we met... Ja. Oké, want zij zat ook in Jackie, hè? Ja, klopt. En Gabian Crew ook toe. Ja. Ik smoke ook toe. Dus ook dus waar ik kom, heb ik ze altijd achter. Ja. Dat maakt Akaseko ingeburgerd zo na Sitish, mentaliteit, ja. Kijk, muziek heeft geen kleur. Nee, tuurlijk niet. Hoe doe je pot kleur? Ja. Maar muziek heeft geen kleur. Ja. Oké dan. Ja, sowieso.
Oh, vandaar. Want het viel me op dat ik alleen de schuiftrombone zag. Nee, klopt. Ja. Oké. En ik zag de scratchy, ik zag een drum, ik zag een bas. Keys. Keyboard. Ja. Heb ik iets gemist? Waarmee je Nee, speelt nee. in Tweede Kamer? Met een percussie. Percussie. Ja. Oh, je had ook percussie. Ja, Oh, ja, die ja. zag ik niet. Oh, Ja, maar oké. als we reggae spelen meestal. Ja, ja, ja. Percussie. Ja, ja. Ja. Oké. De toekomst van de Kaseko. Denk je dat de Kaseko een toekomst heeft? Oh, wat een moeilijke vraag. Want ik wil niet dingen zeggen dan. Weet je, maar tuurlijk, het gaat meer over die generatie. Ja. Want wij gaan, ja, kom op. Wij zijn niet meer straks. Wat gaat gebeuren? En jullie bedragen wel over. Nee, maar de vraag is, wat doen ze ermee? Want tegenwoordig, als ik muziek hoor wat gespeeld wordt en die liederen. Vind je dan dat het verloren gaat? Want als ik mijn kleindochter, die gaat me vragen, opa, wat zingt opa daar? Dan heeft me nou beantwoord, heb ik een probleem. Maar als je alleen maar van die termen die met denkt, jongen. Maar gaat het verloren dan, die Kaseko? Ja, Kaseko verloren. Het wordt minder, omdat iedereen komt met allerlei muzieksysteem. Dus op den duur, dan gaat hij natuurlijk. Want Kaseko moet echt Kaseko blijven. Je moet die gitarist bijvoorbeeld. Vroeger had je Kabenda, had je Onkel Seydou. Je hoort muziek, man. Maar tegenwoordig, nee, één ding, dan ben ik. We hebben een feestje, drie nummers, dan ga ik weg. Nou, hetzelfde man. Ja, Samsa niet. Dus ik ben bang. Ik hoop het niet, maar ik ben bang. Ja. Want nu is het Kabula. Dat bedoel ik, het is de generatie. Is generatie. Dat bedoel ik. En ja, daar is geen muziek. Nee, daar is geen muziek. Het gaat om die broem en die people ook. Kijk, nu gaat het om populariteit, maar niet meer om kwaliteit. En die kwaliteit zou terug moeten komen. Eigenlijk moet samen gaan eigenlijk. Die ontwikkeling met die kwaliteit. Maar ja. En dat bedoel ik, elke dag is een andere band. Dan heb je een andere band tegenwoordig. Dus iedereen kan band gewoon tegen. De eerste keer toen ik je zag, Errol, was bij De Wereld Draait Door. 2020 was dat volgens mij. Ja. Toen zag ik je live, want ik zat ook in de studio op die dag. Toen met Matthijs en klopt. Humberto zat er ook. Klopt. Hoe was dat voor jou, die ervaring om daar te staan en de Kaseko te spelen? Ja, jongen, helemaal top. Want, voor een miljoenen publiek. Ja, klopt. Ik weet één ding, dat onze muziek onze ritmisch is goed. Dat weet ik. Die mensen verstaan. Dus wij moeten daar moeten we borduren. Die ritmisch. Weet je, want op den duur gingen allemaal opstand dansen daar. Kijk, wat is king? Ja, iedereen die de man daar was domoro. Dus een presentator schreef mooi dansen. Dus dat bedoel ik. Dus het doet toch wat met je. Weet je, dus Kaseko, dan moet ik nogmaals, om te horen dat hij. Echt waar. Ja, en dat bedoel ik, meer blazen moet komen en meer arrangement. Arrangementen, ja. Dat maakt muziek leuk. Dat was er wel. Maar dat maakt, maar je ziet, het is met zo'n bijna 4 trompet, dat bedoel ik. Ja, klopt. Maar je komt spelen met 1 trompet, ja. Sommigen hebben niet eens. dat bedoel ik. Dus, nee, dan, want vroeger, Latino's, Casino, allemaal hadden goede blazers. Goede blazers, ja. Maar het waren ook vaak de blazers uit de kapellen en zo, hè. En dan militaire kapel en politiekapel. Ja. En dan buiten, de man bij Moxie in de Kaseko groep. En dan gingen ze daar ook spelen. Nee, maar nu is het minder, vooral daar in Nederland. Je hebt geen blazer en ja, jongen. En ze lezen niet. Maar zie je, dat bedoel ik. Kijk, mijn bassist, je kent de Rasta, die speelde in de Rasta band. Dus die gaat naar buitenland. En die begeleidt Rita Mali, hoe heet die, Jacuur. Dus die man is internationaal, Gregory Isaac vroeger. Dus, maar dat bedoel ik, als je muziek, je moet het investeren. Als je echt prof wil worden, dan zou je doen, ja. Nee, dat is geen. Als je echt, dan moet je echt, want die man, zeg maar 2 jaar lang moet hij oefenen, die Bob Marley baseline, om te spelen. Het is allemaal offer. En nu, je moet ermee bezig blijven. En nu, maar ik niet, want die gaan naar Australië, Japan, noem maar op, ja. En dan moet je verdienen. Dus dat bedoel ik, dus het kan, maar je moet investeren. En ja, namens
Weet je? Dus daar zie je het eigenlijk. Investeer, jongen. Kijk, Sabroso zegt, Bindraband. Wij speelden met ons vroeger. Op de deur zie je weg, want je ziet aan de ene kant, met deze mensen kan ik niet verder. Ik ben nu. Dus die man, dat bedoel ik. Ik investeren. Is ook naar Cuba geweest. Ja. Weet je, dat bedoel ik. Als echt je wil voorgaan, mevrouw, dan moet je echt investeren. Maar niet van, ja, je pleit bij, dat ben je al. Dat idekba. Dat idekba, ja. Oké. Mi kritiseren. Ja, nee, Michi, ai, mi folla.